Já sabe perder lutude, já sabe perder bacade. Quinta aqui, agabag. No. Perder lutude, perder bacade. A quinta aqui, dei cataqui direct, era. Perder lutude, perder bacade. Dat water is toch essentieel? Perder bacade. Perder lutude, perder bacade. Bagi di dea so baka, anga quinta Baka aqui. mande polio baka. Economo pouco. Baka mande polio baka. It's nonsense. Oké, goed. Je hebt u genoeg. Many thanks. En natuurlijk, hoe heb dat even van nodig voor kan tegen positie. We waren laatst maar mooi studio. Tapu na tien na ome 6 september oktober 2021. Fai gwa you me hope dat je alasani dene MPC en je meke boom odi ubali guna alase alasma je aliku online tapa FM, tapa TV en ja herhaling, Facebook ook toe. Ubali odi gwenala se die alas tedo. En aan mij go is de wabede over onschuldiging daarvoor is afali bide kaba. So yo dan bepaalde sanje jij die ede van odufu i borogodu even. Goed. Waarnaar gaan we kijken vandaag? Tide vast wabiding data die ik kom en wat ik over een aantal aan bakati ding ding. Je hebt ruimte ook te waar nodig voor belactie vraag of onduidelijkheid dat de verduidelijking die. Miwan bel gelijk aan Robbie Narendorf voor C47 en wat ik aan Robbie Abba. Ook toe zo'n beetje vaccinaties aan die. Het bedrijfsleven kwam aan verklaring. Pedemang taki eigenlijk de Rupa-regering op voor verplicht aan vaccinaties aan die. Want de noan lassie voor monimo ai kost den voor aan alle de soort aan die. Dus dat na zaak die we bespreken aan vakbond maar zo voor C47 en natuurlijk Tato hij komt bij kijken. Ja, dit is goed. En Woluku, een persconferentie van de regering. Natuurlijk heel veel kritiek over, tenminste voor journalisten. Die vinden dat de regering niet beantwoord vragen afdoenend en systeem van persconferentie bericht in. Allerlei soorten standen. Woluku zo meteen. En natuurlijk andere zaken die spelen. Ik heb me proberen te bellen aan Robbie. Even zien. Bel even snel aan Robbie direct. Robbie Narendorp C47. Even zien als ik doorkom bij Robbie. Want dan gaan we een afspraak dat ik me op bellen man. Want today die. Of is het hier? Hier. Man is zo in Condora de man, maar ik hoop dat ik snel doorkom. Tidena 6 oktober, ik heb Taki 2021 live in Taki Tapo Associate. Meneer Narendorf, Faigo. Echt een zo niet gevaarlijk, ieder live in uitzending bij. Vai dan corona. Hoe die nou de golf? Nou, I denk ook. Net niet, maar toen een meeting. Was ja gewoon enkele keer in de feesten. En ook toen dat ik niet moet meer dat ik maar denk je corona. Dus in isolatie, is dat wat je aan me zegt? Nee, min op kort is. Oké. Hey, maar laten we van start gaan, want ik bel om voor een aantal tori eenmaal we die corona tori.
Want zo'n week bijna, het bedrijfsleven komt uit naar een verklaring over mogelijke, ik moet niet zeggen mogelijke, maar het doen een beroep op de overheid voor zorgen dat de man potwetgeving in place dat de man kan verplicht de command voor vaccineren. Van beweging educator disi. U bespreekt zo'n verklaring intussen? Nou, een vakbeweging. Wat één sluitend standpunt is dat die normaal dwingingsma overigens grondwet is dat is. Dwingingsma voor vaccineren. Man heeft al overtuigd. Maar ja, die individuele mening ook. Ja, eigenlijk ben ik echt makkelijk over onderwerp is omdat je af geen mening. Maar dan staat die algemeen. Want beweging is dat niet. Noodwendig. Noodwendig is maar hoe denk je politiek overtuigd maar. Meneer van bericht. Hoe vaak beweging en hoe ik kan bedrijven. Ja, ik heb een bedrijf en ja, geeft het maar dat is. En dan weet ik, daarna weet ik maar ik, daarna 3, daarna 2, dat als je die voortgang van bedrijven, zeker afhankelijk van zo'n type bedrijven. Dus ik kan begrijpen. Ja, maar hoe de noan wat er staat, dan no, zal no change. If you go uit voor een bestaande wet, dan mag je niet maar. Maar looking, want like feitaki sea o onderhandeling na la desanda te hori tripartite overleg de en corona, COVID na heet hangijzer. Desandi se kon ook toe ter sprake in de onderhandelingen dat die telek no? No meteen moet al aan. Uno goed typisch erop in, maar in elk geval als directeur dat hij ook dat we wat stimuleerde man, want mijn accent dat hij op mijn man die hebben naar bedrijf om management en om men vaccineren. Dat is dus ongeveer voor een maand terug toen 50% gevaccineerd en no one in zo'n aantal komen er heen en hoe dat hij ook doet dat hij waar we stimuleert maken, ook om zich te laten vaccineren, ja, zodat in elk geval je met ongevaar of bedreiging tussen aan- en sluitteken die trouwen, ja, en in een bedrijf dat ons maken, ook toe ben als ik en toevallig toeding naar Samisabi, dat is trouwens Samisabi, na maar die ben vaccineerd, is dat eerste wang van, na kort was dat tweede wang, de man is dat tweede wang. Amalopa ski op. Ja, Amalopa ski op. Dus, en op een moment zei ik dat ik voor die nog iets jaren. Maar tegen een 1,5 maand. Dan ben je spoikie, dus het ben je spoikie. Maar dat kan niet meer klaar. Maar tegen me dat nog iets in. Neem tegen dat je nog tegen me dat je omdat me hier morgen gevallen. Dat is maar die nono sapomon. Toch de applaus goed. De man. Liefde dat de bij Abi. Dus, steeds more je ziet dat je het meer goed deed, met de courantie, met het nieuws, dat deed aan het tussen 200 en 500 smaak. Kijk, kom bij, is positief gevaccineerd. En dat die een paar zorgen
Dat betekent dat overal de kans de aanwezig hoe je kijkt het schiet en hoe zeker en hoe de omgeving nog worden naar de Mohana-regel. En dat is belangrijk zijn. Is het graag probeer zoveel als en lukt altijd. Zeker jullie wat begrijpen. Voor mij, die groepen en liefst dat Oké, binnen sango mes maar een gesprek aan Robbie Boko. Kom probeer even bakken, want jij wel gekraakt aan je alleen. Ik weet niet waar aan het doen. Snel zien. Weg joh. Kalau snel ook kaki aan de praat ja zo baga. Ja, kan gebeuren hè. Oké. Even zien hoe die hier lukt. Ay, meester Robbie. O aanbakken. Ik ga even mis en ik kan niet doorkomen. Oké, ja, Pobe horen. Je wil leg uit over een bedrijf. Ja. Toen in een van toebestuursleden. Awaf de mijn tijd met voorzitter Nochising. Dat je afstemming met die meer plaats maakt hoe kawana formung de verschijnselen deze aplast weten om een istensreven en kawana om een rij wordt gesreven. Dus als ik je aan makkelijk zie en daarom de van Nogudu wil ik konderen om krachten nodige voorzieningen fu asiki no bradi go moro para mani dali bradi go moro para ma e chade de nebi things my dede e fonde sofis ma dede in oktober uno bidik ba ja daarom maak ik me net tak makkelijk over omdat me probeer overtuigen dat hier ik als poëtie. Ja. Omdat we Shitaki, hij komt dichterbij, morgen dichtbij. Volgens mij afstand die bij je is dit dat. Maar nog meer Shitaki naast, maar die dichtbij, die derde. Nee.
Maar goed, na sama die speelt taki, no mi bo teken. Die bo je dat, jongen net mi bo teken. Zodat me jere, maar die nog kisa gelegenheid mono, voor teken. Maar het apa asan voor jou, vraag heb je die waar naar het bedrijfsleven. Dus nogmaals, ik kan begrijpen, maar ook toen je moet rekenen dat je wetgeving is. Als wetgeving pas aan, dan wat er niet. Als zolang een wetgeving toch pas aan, dan moet je naar regelen dat hij. Ja. Maar we zien dat trauma in bedrijf voor een naar ontslag naar alle die standaard. De soort kraji dat door het op een bord voor 47 ba dat de zeggen de aan voor daar also. Ja, dus daar also bedreiging vinden. Ik kan daar een bedreiging. Er wordt daarop gereageerd. Ja, het zijn tegen. We hebben dat hier nog dwingen mag kan motiveren, dwingen het tegen wetgeving. Wetgeving is zo, die nog mag dwingen. Ik probeer overtuigen, maar voor teken, voor gevaccineerd. Wat meestal zie is dat steeds meer inderdaad een richting wordt druk, wordt groter en groter. Wordt groter en groter, het werkgevers zich geprest, maar dat die moeten vaccineren, omdat het is storend, ja bedrijf, ja of mensen dan naar productie, zo'n bedrijf dan ook, werkt dat stagnerend. Dus ik denk dat voeding, zomaar die nu zo ver is. Ja, toen dat kun je naar proberen voor overtuiging. Ja. Oké, goed. Meko Oeskov gaan tracing. We hebben die jaarreden van de president gehad. 1 oktober. En natuurlijk kwam aanrassing haal aan in de jaarreden. Regering dan vakbeweging kwam een soort overbrugging overeen gidever komen bij de kieswa ondersteuning, maar Teluka her jaarreden vanuit april voor een vakbeweging sang naar een reactie. Als vakbeweging we nog die reactie de individuele reactie. Je kan gewoon sanctioneren dat die regering gewoon ondersteunen of wat dan ook. Overbrugging. En dat die overbrugging. Als dan dat die alleen vast een check door een praktijk een travasie. Ook meer een probleem. Bonden C47 een probleem zullen ook andere bonden aan de centraal. Dus omdat een indruk die bij hen gewekt en is met elkaar beschikking dat er 700 SRD aan man die ambtenaren de aan hen gelijkgestelden naar een particuliere. Uitwerking niet als naar de directeur of de bonden ten abi. Mi takanading en mi zenden dat hier nog mi informeren contact aan belasting of financiën. En mi noem je goed. Maar met contact, maar de werkgever schreef 1 no sabi. Vast aan de roko, alle soort verklaringen hier. En tot de laatste verklaring die mij hier dat ik als een nafu bonden, rokoman. Peno op bond, of tenminste no op CAO. Bonde, maar de no op CAO. Maar aan dat recommand, peno op bond, of tenminste no op CAO. Bonde, maar de no op CAO. Maar aan dat ook, ben kiesie, lek verklaring, lek uit. Ja, tenminste. Ja, dat klopt. En dan zijn het geen probleem zelfs. RGD
Taki RGD moest lekker leg uit dat daarna if daarna ambtenaar dem leg uit. Maar Theo met Martin nog laatst eergisteren een minister voor volksgezondheid dat over de instellingen die hoorden ook veel meer bezig naar COVID, dan met elkaar RGD lek 1. Maar nu tijd komt ka 700. Dan de man ambtenaar. Dus. Maar een vraag, aan dat men stoppie, maar minister belegt zo'n beetje uit dat uit de belastingssfeer ook doet, toch? Zou dat niet makkelijk zijn dan, vervoer uit? Maar dat beleg je uit. De werkgevers zijn niet te gaan, maar met contract aan belastingdienst. Dienst, zelfs nu maar die er maar uitleg. Na belastingdeskundige. Check Jimmy wat er ook. Ik heb verklaring voor de belastingdeskundige. Het taki hier, na bonden die op CAO. If you make you een CAO, en ko taki ik kies more dan 800 of 700 koru, dan je trekt 700 af voor belasting. Na morelijk 700 ko dat ik bij duzum olu belasting. Ja. Dan je daar komen naar 700 olu zonder aftrek voor belasting. Dat nu in daar verhalen. Zijn maar die bagage de masrota overeenkomst. Dus als aan het ja onduidelijkheid, omdat de man schreef belastingdienst nummer JP. En wie meer financiën ook financiën. Die zijn de mango. De werkgevers. Maar ook dat bedenken komt uit. Dus Loro man. Erika te passani milkune atoso. Ook de atosos man. Nee kiezen. Nee kiezen. Isa po die motiveren als een roko wat los van die ben berekend dat hij met zo'n versterking. En blijkt dat de kon aanmerken. Maar hoe gaan we dit oplossen dan? Dus, dat is wel een mooie vraag. Dat is wel een mooie vraag. We lossen het op. In de eerste plaats denk ik dat er meer duidelijkheid komt. Betreffende overeenkomst. Want de man loopt bij van de koopkrachtversterking die recommand, à la recommand, ja. En per samenleving en ook de vakbeweging. Bij Rika dat ja, alvast een deel komt. Dan nou, het gaat alleen voor ambtenaren, want dat gaat helemaal leg me uit. Nou, takina. Rafaksuur onderhandelt die de ambtenaren. Dat demonstreert dat dit het geval is. Ja, maar als dat nee. Nog alle recommand. Voor ambtenaren. Maar Rafaksuur nog alle recommand. Maar meneer. Ja, klopt. Meneer Narendorp, maar als een fasie, als ik het zo bekijk hoor, als die overeenkomst Mickey dat inderdaad belastingverlichting, if you want kar en zo, of want takking of ondersteuning vanuit de overheid. Maar en als dan na een stuk tussen Kotak vakbeweging naar de bedrijven zelfs voor Boluku, want inderdaad, if een instructie die dat bijvoorbeeld bij een belastingafdracht, dat IBM houdt money dat in. En dat zou door moeten schuiven naar die werknemer, toch? En dat naar Amoro Simpel. Zo ben verstaan, maar meer. Pas even tot een CAO en een bedrag die sloto meer dan 700
of 700 en meer, dan je jaar ook maar 700 kolu zonder aftrek van belasting. Dat na verklaring die met je nog. Ja, inderdaad, dat nog met ik nooit. Even zo, toen was je open, ik is 250, 300 kolu opslag. Dan min sabi even na 330, ik kan kies terug, ja. Sting in. Dat nou wang. Maar twee, ja, wat een bedrijf die nog maar zo te zeggen. Dus dat betekent een versterking. Nog die man dat die. Een koopkrachtversterking, nog die. De man dat pas een niveau of dit. Ja, maar mooi wat vriend. Alle de maatregelen die getroffen worden, het treffen de samenleving. Ja, ja. En hoe bij actie en regering dat je voelt, hou even belasting. AOB. Hou je even aan. Maar ook is het blok. En plotseling we lezen wordt afgekondigd in oktober. Terwijl actie zekerlijk 47 actie. En dan was de 11 punten samen op wat ik bespreek voor bereiken over een akkoord. En dan eigenlijk aan een crevatie. Met 2 partijen of 3 partijen moest ik over een pissie. En voorzien hoe begint taki, jullie overheid, ik voer het uit, ik maar. Waarom dat we even aan, if we zijn dat je moest voeren, dat we verwachten dat je er nog je karukong, tachi, bewijs dat je er nog mina keus. Dat mina af de eens. Maar ik had toen begrip. Ik kon je leggen uit, maar ik gewoon in het dat niks. Dat je per 1 oktober gaat het in. En het is ingegaan. Ja, dat klopt. Familie moet iets gaat naar vertrouwen. Iets gaat naar vertrouwen. Familie moet maar varen. Mijn privé. Maar regering reageert intussen op een briefje, want niet begrijp hoe zin, een briefje daarover die regering. Is er al gereageerd, want de president had laatst na een persconferentie dat eigenlijk Mickey's al gevoel, ik weet niet of de president dat bedoelt, alsof een communicatie binnen Rafat-Sur dat nog 100. Ja, nou heeft niks met Rafat-Sur te maken met communicatie. Ja, dat besluit is genomen zonder reactie van de regering daarop. Nee, maar tenminste die dingen zijn besproken binnen Rafat-Sur, toch? Daarover niet, dat de president is en speelt dat in. Ja, ik weet niet of hij binnen Rafat-Sur, ik weet het niet. Want if ik ben bespreek, dan UNO reageert toch? Dan UNO de eens. Maar even actie was Sani en bijna ik had hier lapen helaas. Want nou af de 11 punten staan op potty. En even op den punt dat was nou af den punt. Even je want voor me staan in, dan op dat over de cruderen. Het is lees je binnen af de eens. Eens. Maar, leg voor IFT, dan weet ik eigenlijk niet uit dat je een noodzaak bent en dat men af de eens een argument. Maar goed. Maar even plotseling door je dat 1 oktober uitgevoerd. Wie verrast? Wie verrast? Ja.
Oké, goed, meester Robbie. Mapwang tragasta mutakai. Ik denk dat we die patori in de komende dagen. En natuurlijk moeten we veel dieper ingaan op de zaken die haal aan in een jaar reden. Dus dan bellen we nog daarover. Maar thanks voor het moment en succes. Alright, this. Goed, dat ben de Robbie naar een dorp zou te gaan, man. En ja, we zullen te gaan maar flexie, man. En die aan van vakbeweging. Tenminste, ik kijk aan tegen een verklaring voor het bedrijfsleven in zaken oproep naar de overheid voor mikke wetgeving of voor trefmaatregel of voor CK-zanikotaking, ja, binnen een wettelijke kader voor solukutaki. De man go over tot verplichte vaccinatie, want de man vindt dat de man last money, de man wil die fasani, de man no one go in een situatie bakataki bijna economie moet drop, sang e-borrel zo'n beetje kaba. Dus amataki pede tampu nadat wetgeving jij konde en voor nu dan ongeveer de wetgeving aan een probleem en voor de man ken je, want hij even begrijpt dat die anosuti die een bedrijf dat toepadraai sama is en dat sama de beschikbaar. Dus dat begrijpt hij, maar aan vrijheid moet hij, aan rode draad moet hij eigenlijk proberen te motiveren dus maar zodanig dat ik kies den sofara voor me vaccineren. En natuurlijk een commentaar ook toe tapu een stuk voor overbruggingstoelagen eigenlijk die land die man ja alla woko maar ben kiezen dat nog echt terecht naar deze particuliere sector en de president legt zo een beetje uit naar persconferentie dat eigenlijk vanuit bedrijfswegen de bedrijven bim zo goed dat die definie apisi de gomova we maar ja jammer jo alikis naar een dorp dan als er nog een weergang en ik vind het jammer dat afakbon maar etaki belastingdienst naar antwoord en financiën naar antwoord en dat vind ik wel gek, maar dat zullen we even moeten vragen aan de minister van Financiën om met uitleg daarover te komen. Kita kan bagi hallo. Ja, we hadden die heel snel want ik go over naar mijn tweede gast. Ja, ik go mami magi de richtlijnen binnen het programma aan. Nee, na richtlijn mi gimi no, balen die fase. Ah bom. I go safi. Dieta arabi ala sampai. So hanya itu bagi. Dia manje dia pak bon mano. Dia mabi bapa ada tanpa dia mai tanpa bu. So sani tahu pak bon mai kai jadi materi dia problem kebayanya baterai. Dan jangan gambar baterai tak. Dah mati ke monya baka. Lu komen pandilatio, dia pak bon mai jadi dia mai. Dah lagi mari kita tak paham. Pamai saja pe, ia tak instan. Pagbon mai bukannya samlei, saya bukannya samlei. Pagbon man, anak bukannya samlei. Lu kita pasang bukan natan di pasangnya. Lu pasang di wantai terbaik. Di dewa pro belni. Yo pema kita kian berjaya nak turun api sama menyapu takjeng. Lu dewa pro belni. Ada ini kita kian gosek kaita tak kaita. Ni jago neta ia taki, de na opoye pieng. Ada tamu tekepak antara corona api impossible. Ja, maar dat ook ja, boem. Ja, wanneer. Even maar pede tijd aan zo'n instantie tijd aan Sociale zaak dat je zeker dat ik sociale zaak tijd dat kan teken pin voor si jo maar je ben op grond waarvan. Neem hem actie wat je aan dat je was aan zomaar en je uitzending die nijbouwers tap feiten. Dan moeten wij als journalisten alikino dan moet jij toli de go actie regeren want dat je kan. Nee, mi want sabi de feitelijke omstandigheden, daarom meer actie. Oké, Jago. Nee, ja, maar gue saya kan tekapi, nyata kamu problema di janji, mana itu mau tekapi. Nee, no ide mau tekapi, ya masih ki, pro aja kakak nonglo, pro te di sini. Nee, no anak ada tak kayak data. Ya, kuponi. Dia lo japa itu berapa jasa di Jawa Data. Kalau hati kita tak
Ya kono na kamera kuya ko pikara ta kai ta gwa de baka. Dele ta ita kamu waktu. Ma sama jangan kita cerita itu orang orang tak terjadi pada hari itu. Ada tak kai sih kita malah ya jenyami. Jadi ma akan dia pakai bagi. Pai ini soal ini kita ini salah je kena komi orang orang kere. Apa pasal yang saya pakai nubu bagi. Kita kan mas budu tuan yang mas buena. Ya mas tak kai tak. Mano mas na abin mo kan dia cek ni balkon dan dia podo cara kere pet. Mas dia jadi pro. Nee, maar aan next te maken aan de regering doe het. Want de regering nooit nog dat je aan dit takje samen te kepen fuma vende jepi fuma meke gebruik voor landdienst. En voor aan de pas dan regering moet onderzoeken naar kantoor jij pas vandaar dat me actie dat gini specifieke kantoor jij pas. Meke u stella vraag. Misteri familiar, want je vallen tadi pun. So you want to use the technique dia tapi sama ini. Ma do dia tak kuat anda lagi ke uia ke ne ke na. Lupa tadi WhatsApp no ada tu. Atak tu saja dia pa tai duit tu. Pai sama ide. Amina corona je kire sama. Pria tu tak kita. Umugo lupa kan sini baik. Daro ne ke sini daro ko mai dia. Dia kata kila ulang kat sana. Problema jangan yang sampai gini. Vitamin tak kuat kami otak ke. Dia apa itu? Mas itu kita tadi kita baik itu antar dah je tu dia kontak kita di rumah. Wah ini lupa dia kopi bagi. Dia kan kita kopi. Awalnya dia kopi ni saya punya plan sampai pada tu dia punya program bagi. Lupa dia kopi. Bodoh. Mamia tu dia kopi tu punya plan sampai tak kita minta kuantan. Dia minta dia tu dia tak ke. Mamia kira ni tadi tak ipata. Dia apa berani tu? Tapi sama istina sama lena problem tu. Oke. Ya rond af. Masa kamu itu yang terbaik. Ini Robi di sana. Ataki, ada kering dia sama bo. Amali bala. Kau nono place tetap bakal bagi. Nono masih kau buku berarti ke nono kama kami pun baik kotan. And kita sama asanya kau pesun si buku. Dia tu dia tak lu kutaya. Dia kau ni apa kau kan mau bikin aja kau. Aku pesun nono kami pun baik kau baik bagi. Ni aku bani ala place tetap. Nono bagi dan tu ni saya dia. Kan aku baik kau aja sih. Dia press na ya dia sama itu dia. Wamatay tak juga nung ako dia dia mo pindoro mamanu ya satu kalau may wan. Sentay ka na umawani. Yo remi to. Ana mo nya ko dia tanga baigi. Matimin tak kuasa dia bala. Yo tak ke dia maya ke mo am. Ya Spano mi lo yo te. Ya ke mo am. Oke. Ala fasi lobby po. Oké, die daar die wat dan kijk ik we ben niet. Ja nee, kijk, ik ben serieus daarover. Even inderdaad ding houden ze maar dat die voor. Daar hebben we graag om dat te onderzoeken. Dat willen we graag doen. Deze maar wat dat ook is dat je corona dia dia daar iemand aje. Nee, ja toch ja toch. Ja nee, maar dan uanya juiste informatie van die voor onderzoeking. Bagi. Nee, nou, sama jabi akagi nih, muka nggak ya istilah informasi dat belangrijk voor dua onderzoek bermovawi. Yes? Iya toh? Ja, die wil je naar sorry, je komt atau. Nee, meer bibi, maar sama die abi de feitelijke omstandigheden. Dat je wans abi wanti, you know man, taki politici van zijn VNVC, angapja zijn VDP's. Ja, zodat we kan onderzoeken dat die. Dus aan het obi, fui maling kwanga sama, hebben we dat graag. Yes? Snel. Paide apa itu orang berhak paide. Ino mo bapal dati. Anayo mo bapal dati. Nee, mami si takia mami va paide. Lupo a ifai bel nada to apa apa na ifan. Paide me kino be paide kilo te dai takia ye na jera. Di kana apa ni? Ja to jis manya ko le ni. In belas mo wan dei baage. Nee, maar zeiden we in belling. Ami bepal sama mi bel to. Zeiden we in bel van de Exodus. Apa sama ya? Apa pede? Apa dia mau pakai di Pak Corona ini? Iya toh. Ala fasi. Ay. 100. Yes. Ja. Doe het dan maar. Je doet het aan de fasi. Nee. Doe bepaalde sama we bel. Hoeveel net dat je was aan voor bedrijfsleven. Dan uno go bel was maar gewoon die opbod dat je ja. Hij vertegenwoordigt, sama, of I don't know, sanas maar, nee, alas maar kan op het de tegenvaccinatie, maar min ook bellen alas maar die de tegenvaccinatie toch. En voor bedrijfsleven kondig aan of de man ko uit aan verklaren, per maar taki de wanneer dat overheid kwanga sani
wettelijke voorschriften, om het zo te zeggen, of CK-wet zodanig dat dit verplicht de wil komen, dan ga ik die van Boei gaan bellen. Zal ik ook bellen en vervan dat ik silos voedoe. Dus, en dan voedoe, want dan gaan ze maar weer bellen, dan gaan ze maar gewoon, want basis moet dit. Je begrijpt? Mino, kan je doen het constant voor te kan je abba vaccinatie, doe het aan data. Je begrijpt? Dus zo'n geen daarna dat je doet het nog aan die zang, maar voor moet je abba strati, mino, kan je dokter alleen die ook toe. Dan moet je gaan doen het, die het op strati. Dus daarover dat je begrijpt. Ik heb van de jaar, met dat je me lezen, ik doe me aan sensatie nieuws aan. Voor nieuws heb je feiten altijd komt dat je zo, maar minei teken lolo taki voor taki zomaar om de feitelijke omstandigheden eigenlijk dat weet jij aan dat weet dat je aan en teo dat kan was maar mas dat je nou was maar jij baka grond van sani apoi taki van sani adjai ni a structuur van sani jp dat je dat kan man wij goed ik ala sama voor dat kan omdat onnodig we sweep sani zomaar op. Kogona data already at mijn studio kama. Hoi op no dokter. Vai gong ai. Ai go. Ai go bunto. Jawel. Oké. Ale kai no anda met i kwai ni se. Jawel, maar abi kai di meko. Wacht met hem die sinya. Sang ai ya wa sei bro. Ai. Udah nih apakah tidak na woensdag jadinya programma PW takian arisma aber na concreet en er zijn zoveel dingen de afgelopen weken denk ik adisi wabawa wiki toch? Ja, wabawa wiki. Ini atu wiki ni verschillende sana. En wat ik bij de sana waktu, usi Amerika, ewo kwam peliki voeding, udah sang peliki de ini samuri solter ya, bides madi etaki ook tu taki voorstel gia sosiale van ja programma taki bagi maar de bali vaccinatie, de meke de nai doen via ding osu data. Uang sabi sanari de dati nomang ya bita ma je taki zevi taki. A promotie voor de vaccinatiedagen, de vaccinatiepunten, de vaccin die jape beschikbaar. En informatie die hij door genoeg had is maar. Dus alle deze aan de ologo en natuurlijk jullie want actie dat kan, tapat 87 88547 en ik heb even Emil Kemluga nummer 49 48587 48587 ik heb Afi de golf, ai simpaite, ai mooi. Ana pikisani. A mo besmettelijk dat is duidelijk, want hoeveel samakisha siki echt de eerste golf, tweede golf, derde golf bekomt. En ik heb afi de golf in doen. Als te was samakisha en jou zo, na hier zo kishen teleo de pikininge zeven. En dat je was aan die wabesia de ta varianten. Oké. Ja. Wat moment, kita kan bagi ya lo. Yamin. Zij bij een actie? Ona dat je belt op WhatsApp nummer 877448. Ja, oké, goed. Ja, dat is maar die one hita van Odo. Kogodo aan atelier besmet amo besmettelijk en inderdaad bijna chanaki wou zo voor si tebe ibe opusa maar niet takio isoleer dat ita pa in kabama no bijna chado wou zo na hier zo plat. Ja, maar is er niet een verwonderlijk tory hè? Nou eigenlijk kan het verwonderlijk, maar isabi a bijzonder fugien zo. Een patiënt voor mij kon, apotheker ontslagbrief voor COVID, heb ik zie COVID. Daar bij jou zo we monitoring. Dat teken wat daar, if je ook al een PC kies voor ontslagbrief, hè? Ja. Den smasan jou zo die de huisarts monitoren, ik geen van huisarts. Jou tegen me vaak kisha COVID, heb je volledig gevaccineerd, a kisha COVID. Emma, no ben je volledig gevaccineerd. Als wij heb ik kisha griep, kan je doen ja, sabi dat I don't wanneer voorzien nee enige een piki, dus daar, was van de relatie bij die. Amma kishe no asma nya usa kishe ni abaka dat nya e verhoor dat ik ataki no asi taki de tetsuma de volledig gevaccineerd hè de taki werkelijk de draging minder snel over en nadat die pasape dus nu lukt het taki werkelijk ima kishe no voor de sama fin akishe COVID
Attaque de tas ma fait de se overtuigen, hoe bala die jij niet lekker die dat je suma mina te die is iets aan passape. Allemaal la longos te kere spoiti, omdat de zit dat je wat. Afasi van de ervaren asma en missie fu, que dat is toch hele gezin, hè? Nou, nee, hoe? En dan heb ik wel die afstand van maar voor Shaki, ja, sani, we doen maar gewoon. En amma kiesje, dus het is echt een bescherming, hij vermindert overdracht. Dus dan is hij vaccineerd, ik kan geen keer een meer was maar dat geen laatste keer aan tapu. En werkelijk, dus omdat hij beschermt je CV, maar af virus, hij onderdrukt het virus. Want je ziek, maar daarom is hij ziek zo erg, hè? In hij ziek zo erg, plus aan hij dus zodat dat hij kan speech en poe, party, maar omdat je onderdrukking. Dus dat boet dat je dus mag staan, die meer wordt dat je werkelijk een boel wordt voor gebruikt, dat je avans goed tappen, ja ziek. Hij onderdrukking. Hij die een vaccineerde met je ziek zo. En soms samen de volledig gevaccineerd werkelijk en de ziekte kan je de CV, maar de smaak die zie je dat je onderliggend lijden. De smaak eigenlijk wie je naar COVID bekiezen ding, want daar zie je bekiezen in die bekende ding. Omdat je niet zo samen is zwak is zodanig als ik die heb, en wie is zo te lauw griep kotte ke CV, ik kan dit vinden. Bika masih bom. Juist, dus de eigenlijk we zien dat vaccinatie is, dat is aan en nou je pimo. Want dat is maar dat ja, alle persoon maar volledig vaccineren, nee, toch zou dat je dat ik onderliggen. Bepaalde ziekte, bepaalde situatie. Dat het taki, is dat was maar zwak dat taki awinti waya kaikaba. Zo emotion taki soms maar zwak is zodanig taki awinti zo te ziekte teken ding. Toch? Denkan dede. Eigenlijk na je periode, if de café na je periode dat je vaccinatie, toch? Maar eigenlijk als gezondheid voor de mensen zodanig dat je wist zo te ziek, zo kan niet. De je beeldo ngala wist je dat je want daar infectie niet dat positief. Dus dat is maar een verstand. Al geruime tijd, een laatste variant die we hebben over naar Delta. Dat varianten ontwikkeld de CV intussen? Ja. Want maar dat is zo bekend? Nee, en ja, praat ik moet dat condete. Wat daar is. Maar dat heb gezegd, hè. Look hoe ver we dralen in Sana, ja. Ik kan dat een variant ontstaan in Sana. Dat je kan een Asana variant. Ja? En Asana variant, dat kan dat je heel pisten voor je paardje, zeven wat daar condete. Omdat we hebben veel contact met deze maar voor Francis en voor Nederland, dat even kies je een variant, dat kans biggie dat je ook naar Nederland en ook naar een Francis. Omdat we hebben contact met deze wapen voor. Brazilië kan je nou zo voor, omdat Brazilië biggie, dat je maar op je sanitaire party aan de dekwa. Begrijp? Dus even kies je een variant, dat kan dat heel lang aan sana voor je party zeven. Terwijl een variant ontstaat in Brazilië, een variant ontstaat in in China of een koningke. Dat alpaatje zeven omdat de snap je miljoen samen. Maar voor dingen al weinig samen ja. Zo vind een variant al het jou dan. Dat attentie aan afasi. Was er voor moe kiwi of salmo doen. Maar het kan. Varianten ontstaan eigenlijk door een als virus je te langer aan een PC dat kies je kans voor daaien zeven. Want voor samen kiesing als een virus het dan aan de corona on. Alle virus als alleen kenge de zeven. Ja, en ik heb mijn variant. Dus if het te langer en die sana zo mensen maar kiezen, hoe kan kiezen wat sana variant? Eigenlijk een kans die je nog kon denken de goeie. Wij daar even kiezen ik. Maar nou moet pas je makkelijk wat daar PC, omdat we wat voel. Ja, oké. Alles wat doe moet je met hoe zie de verschillende varianten de vaccinatie dat weten we met z'n allen die moet je die boko als je zo afvoer. Maar zijn ze bij voor Sanjamaica en Poebe voor doen. Appeliki die de Poebe voor kwangen. Want laatst nog a jij nieuws. Appeliki na amudeke vervanger voor apping als omusje. Alhoewel keur goed het laten we dat gelijk stressen. Maar appeliki de moet doen. Je moet vervangen apping of
am dene se quiser fazer sheng. Eigenlijk de visa, ik apel que não anhum sani, ao langa de visa ni buku takia akayepi, bikayepi na bepaalde siki kabawon, bepaalde won. En dat de visa heel buku taki eigenlijk en que wan desa na que wan variant. De wan shen que wan desi. Ja, sa kan yepi fu. Kia virus want den vaccin die de no de nei desi. Toch? Die fosse que já siki da é que chega. Maar pelle que na tem que já siki da eu gebruiken. Oké, dat na verschil. Oké, mensen zo dat je na dat je te nemen op een ziekenhuis of ik heb een monitor dan pas je kan die zo aan samen zo aan pelle. Ja. Ah, oké. Dus na festi fosse que já siki. Hita kan me hita sama di be eta ka bata ke me kede ko na pelle que kan da cha wanya pida msai gule a pelle. Ja. Nee. Dus dat is de naam denki. Nee. De wanneer juist de dan tactiek já siki, dan je die a pelle ki. Ja. Maar risico dat ik denk ik als ik fa siki o caiu. Ja, dus dat is nada. Dus dat já wa hisa niet terwijl a vaccin dat já voorkom. Preventieve. Eu não tenho que já seguir daqui a pouco a mão bunga aí. Mas disse aí eu que já segui a dar fosse eu tá aqui topo já a pele que coloco e fa pele que eu ia pi. En toen niet de resultaten zijn zo temi nemen de zijn zo een beetje door. Hij hangt af ontende man woko tapi bika vita langa toen is dat bijna a pele que de teken no sang desse kan de na abi effect. Ano abi effect. En dat na hoeveel a corona hè. Kijk soms sama omdat dat was zo toe griep eigenlijk. Ja, de virus eigenlijk. Want toen sama de me de colasse de linie. Já bem sabe se evita que a corona. Ja. Aquela corona, já bem que a corona, de evita que deve uma pequena gripe, já pode ser daqui. Omdat a corona, daarom são semana aí quando tá, omdat de nem coço. Dat de vifte, física de que tá, a ideia é ter pequeno só de nem pode ser. Já lá te dá, não, é fui feliz. E na sua assim que da Congo, da eigenlijk a chapi da a que se cansa para quem se fica boa começa a ir se quem acabar. En ons aan misita que ter essa mabi suikerziekte vooral. Até que a suikerziekte denk ik was muito brandstof via corona. É bom. Ana polícia me for essa mabi lati de via suikerziekte que gente com isso aqui de lá se dele. E já de update, hè? En dat nagevaar zo mensen mij pak zit aqui. Nou, gewoon griep. Ik heb de nee pak zit kan je griep sevi. Meer want telefoon sma di colasje lini. Man, abi fita que abi ai fui ferferi ma anai a paxi siki sani fu gripsa a já siki esta aqui não faz para me anai go bom nya go ni usu da tawa musama gana bom versikering bom oko a já go nem da cara tá que disse a corona atende de quem a sito gosta de canos de rolê tudo é dele. A gente dia pe abuia, want as anfu corona já tá lá aí se que já dói hersena, ala se que ter dói hersena, daí com forward e buia. Então omdat o hersena em que o motor fusiki, o olha lá o dente da sanya mar guape de nai horapi, e fa bactéria go e fa vírus, a esse solto sani, a no mar guape já guape daí o mera que vai ter essa mais buia é forward. E já doape a big sani. En today nou. Maar de piano gewoon agani sama. Oké, maar dat confused me wel. Vum tak habis ya want. Maar bij wel suikerziekte. Je ziet dat van suikerziekte. Ja. En nou wakal lang aangaan. Oké, maar is er zo'n boeia mi dokter Lenny? Naar de instructie, ik weet niet of ze veranderd zijn, maar na te echt ja bi de kagi angala de san de dampasing swap. Alles ja man sabi. Dus maar zo het belangrijk. Nee, maar samen boom eigenlijk is maar zolang hij fiet aqui siki, hij siki no guardata. Want om mensen maar kwam ja per ik tijd afgelopen periode, me bij verlof zeven, maar met de patiënt, me waarnemers, voor COVID, u bel me. Wat mensen dat aquela data bem druk, u noem gewoon maar COVID zijn ja de waarnemers niet, naar me. Dus de bel me toe. En me cita que fosse me ganhar falou bacana aqui tu só se mais bel me detém me tá aqui já bi hoofdpijn me nei fibo
hoofdpijn, tawataki neko. Nee, mi nabi feba mi na ekoso. Mi tegen dat go swap allemaal positief. Om daadwerkelijk los maar je lukt imu koso. Ja, maar dat is ja instructies zo'n beetje. Ja, nee, maar dat is bij de hoofd. Ja, oké. Dus dat is, iedereen weet van het hoesten en koorts. Maar al heel maar wat ben je voor steeds aandacht nemen. Dus daar voel ze mijn herkenning. Maar wat voor het belangrijkste aan die hoofdpijn. Voorus maar die kwam je poli, consider petaki, ja wie hoofdpijn te leg uit, met hij dat ik go swap. Allemaal voor wonen. Dat wij dan met maar met dat je fasi van je 4 jaar zo, met denk je corona. Dat is wel positief werkelijk. Dus we kunnen maar lukken dat if je 4 hoofdpijn, jij 4 sweetie. Ja maar, dan lukken pas dat je in dat disi met 4, nabi feba. Maar je 4 wansan dat je as kias je 4 hoofdpijn. Go swap. Of go je also data. Tego dat je also data o leg uit dat je go swap. En dat je wansan niet hè. En zo maar de jou anya te aan of taal zo te je 4 sweetie. Dat je 4 je of de kwere egi data go dollar so to sani. Want daar lau sami kisi dat de gebruik. Ja, voor te sikite ja pena ja poi mota en yosu. Ja? Dus go actie, ja bete go actie dat met tegen dat dat. Ja bete go actie dat hij dat je no in nabi next. Dan dat is dat so dat ja bi wel wansani. Ja. Dat na ook toch? Tegen me geef voorbeeld dat je zoals mij dat je maar wanneer ik val op te kiezen ja dat aan dat je tegen jou se pak zit dat je awenki de je nou papier awenki maar fuga voor me laten mi wani bele mi wani so anala te nou insha fifili go na awenki ego toch? Ja. Anal fuga de ook ja fe ja toch? Precies zo tegen je zelf actie. Wansani fugisha no siki wansani pi gezondheid. Kona data go tagging. Akau tag dat na se apia wala wala sanya fasani, maar dat is gerust. Luku tire mi lobe wan vrouw kom ami apoli. Ako wansani. Ako aksi a registreren want vrijdag we abi wan vaccinatiedag na poli apia mi. A registreren kabae, maar tidia kom ko aksi taki akisi a vaccin disi if a vaccin bom want akisi a sabe precies na vaccin de deve meke a China na so aksi aqui dat nem tem aqui mas a dia pe meu dia pe doctor comissão dia pe aksi até que não me meke tem ficou aksi te de me aqui dat bom want die wan sabe zeker abeti do dat ito ja a confia com seu dat já quando en dat mag Awasanya ko aksi fieng at ma. Sabi. Mi fene so bom fieng mi takisam. Aya froya so. Awani te que se kabunta. Sabi como za ego. Nee, dat is. Kom speciaal voor dat ik actie mi. En dat is goed. Eigenlijk als je maar bij attitude dat pe mo dat ik te wansani hinder you. Pe vigo pe data. Pe soms mij ko asan siki voor de erg te na corona sani. Dat ja, dat dan bij veel lange thema. Ja, mi doe dat, te de kom. Nee, maar look, je tak atau ya tidak nog nebe tak yang wang sama untuk bena a bestuurlijke. Wat tak heb ik zo isabi mi tak im sa hon tak. Vaak genoeg mensen van een bus konde sama sani taki age ke unai meke ting sani. Fulou sani baka fu feti fu sabi age ke le que vai taki beina fiso bueta de damgo o luku fago. Maar terwijl inte que daí meke apiki tende daí go daí sabi pilisisi daí meke woko fe meke a costume helemaal daí na wanta que age que dukanenge soms ude een beetje lax ini aduvu wegi sani pak zit vaak van apiki sani as mina fu guarda ta fi to of ik go doa egi san fiu dat fucha erg daí kom daí furo tak maar dat vaak erg so lang ya ben je man bepak se dati nes mi do dati adim sita kya na ibete da tende da lati da of ako erg dat ik alleen abif go direct as ziekenhuis ja. Oké, maar hoe dat ik zo long toe na sanidad bij de one voor de vraag die kon de afgelopen dagen. Zij de meke a vaccinatie
no maar waka gewoon bijvoorbeeld, ik heb idee dat zo data ja bieding de samadi de geregistreerd daar je zei die met maar waka gewoon dat je zo data je moet ja prikje gieten een stukje vertrouwen ja met ook de fito hoe je zo data daarom met organiseren vaccinatiedag ja eigenlijk en is dat jij goed want en als maar de geregistreerd aan nieuwe dus aan mijn patiënt over die mag jij daar samen toe dat is heel duidelijk. Maar een drempelverlaging. Ja, precies. Maar zij doen wat doen, omdat anala de vaccinatie, ik kan opbata dan vaccineer onze matide tussen maanden je polio. Dus je mag bewaring. Dus het is opbata dat 12 sama moet je niet. Daar die heb je kies toe sama of onze maar dat je niet goed dan dan vermoord ze toch. Ja, kau guna a telefoontje even kita ki aan bag di hallo. Ja meneer Pandey, we arki. Als je de dokter zegt, dan moet onlangs het opengooien naar die huisarts is beter. Ja. Dan kan het beter zijn dat die mensen gaan vaccineren toch. Ja, dus dat de problemen nog veel meer worden. Oké, goed. Hoe je raad opmerken? Laat ze doorspelen. Zet hij. Oké. Ja, dus we kiezen bijval voor meneer Pandey. Die takatoli, maar idee ja uiteraard zei de meke anormaal. Zij ja bedrijven toe vanaf begin, maar zou je zien ook. De daya vaccinatie zijn die gona RGD, polling ke eigenlijk de pikinenge kisi vaccinatie, wabi centrum. Maar net als safe zijn voor vaccinatie voor kinderen, je ziet de RGD polio doen, zo mensen mij doen, bepaalde patiënten doen, ik heb een consultatiebureau met polio. En precies zo'n keer een vaccin, een coronavaccin, je hebt bepaalde vaccin, die opabata, iemand die 10 pikinje kiezen, en alle weken meer op point. Toch? Er is maar sabi meteen dat je ook als je om de 2 of 3 maanden wanneer je verzamelt de piki. Bijvoorbeeld een gele koortsvaccinatie. De piki heb je een dat je kan kiezen. Maar die opbata na 10 piki maar bij verzamelen en dat je polio, want je mag bewaren in potjapi. En let zo'n keer, je hebt MMR, je hebt wel 1 dosis toe, maar not altijd, het is niet altijd available. En dan heb je 5 doses, maar bij 4 piki. Anders je polio, want dat is een kost money toe. Ja, toevallig nu niet als van coronavaccin, wat die voor schenkingen. En daarom weet dat je dadelijk ten verval, dat we moeten bijden, dat is nou abi voor pijfing. Toch? Het zijn schenkingen, daarom kan je gratis nu, want dat zijn dan heb je money eigenlijk voor bij een vaccin. Maar dadelijk deel zijn je op pijfing. De pikken vaccin, hoe nee pij, omdat we dat ik er van nodig. Maar kon je pijfing wel. Voorbij. Kon je pijfing. Die kan wij nekken. Juist, en daarom moet je niet polio. En nou boven voor polio toe. Dus bepaalde afspraken met je. ADAP, we doen hele koers. We hebben een aantal pikken voor hele koers. ADAP, we doen MMR, een aantal pikken. Terwijl je betaalt, nou, dat we hebben alle wiki. Dat is na toe, want in Afrika op in de bewaring. En precies zo na corona, dus je wordt niet polio. Je wordt niet wat aantal zijn. Dus de potitaki allow zo dat al abin. Dat je abitaki op bata dat wanneer man aan me komt, ik polio hier bata api. Tevi denk na vaccin maar dat polio een heleboel verspillen. Dus daarom. Wat ze gaan doen, denk ik, straks ik kan ook van die wangen terug naar de RGD Polikawa. Dat ze inderdaad ook centra uitkiezen. Als we dat doen, maar mala, die kan je bij Gwentikaba. En ook al bewaren vind, bijvoorbeeld Pfizer, en zomaar deze maar alvast die, maar bewaren voor Pfizer, dan heb ik het min 60 graden. In een man bereik je naar la pers. Aan la pers in man holing. Daarom van die registreren, ja, om sabi omheen, want die sabi dat je oké, zo hoeveelheid ook kan holen, toch? Dat die tijd zo voel komt, iets meer natuurlijk, want altijd dat kan niet mooi zijn. Maar je kan zomaar ngala zo toe vaccin hebben, dat je man holie en boom. If je een vaccin aan holie boom, na temperatuur je moet holie. Ai poli, dat je zoet was maar eigenlijk ja je hebt ja sama. Dat zomaar is zoet en toch. En als we denken
ade beschermen, terwijl ade beschermen, dat is aan nou ook, want daar bewaren. Dus het is erg belangrijk om bewaren en boom. A pesi pia vaccin otan ambi wan pesi en inala pesi man doen. Dus daarom man je mataki ayo dollar of zo data. Aantal alvast en ook het bewaren ervan. En alles man doen, maar also data die nabi een consultatiebureau, maar hoe dat zijn ja zo, want iemand doet een speciaal kassie en ja geval ja kufa me abi. If me moet doen, dan me mag een speciaal kassie, want gewoon normaal vriezer me abi, een pikkie vriezer, want de vaccin is gewoon niet vriezer aan me. Toch? Dus een bepaalde temperatuur, een speciaal vaccin, een kassie me abi wel, maar me ben mogelijkheden toch dan pas aan het voldoen. Maar zodat hij doet vaccin, dus dan heb je als een APC-7. Dus daarom kan het niet. Oké, goed. Ik heb een erg idee, dat kan de moe, maar wat heb je klagen, vragen of opmerkingen over na? Ook toe, ik heb hier aan alle PC bijvoorbeeld, ik heb Pfizer. Binnen aan datagroep, denk ik aan de feedback sowieso naar het ministerie en zo. Vast don varimai taking a promotie voor de locatie aan a pe den sanje de want wa mabel pe amai taki bagi ni kuya ti de mi wani mi fi taki mi wani take a Pfizer ma mi reilon tu foto te iguape de tapu of ti de Pfizer no jape ne de wel mi opina gwa usu voor mi. Dus die communicatie naar de mensen is een beetje lastig omdat net met tijd dat Pfizer ja maar bewaren en boom. Dus je moet sabi precies zo'n pesi, ik kan bewaren en zo'n die je bent maar bij lasani in place gaan. Look no, dus mag me registreren, want los maar uit ik Pfizer. Dus met tijd is wat ik wat voor maar even Pfizer, dat is dat ik oké. Jij Pfizer, zeker alles aan potjape, dat is wel kon ik. Maar if je doet registratie, dat je teken een pikje piscine naar elkaar de, voor abu tampoli en dan chakaba da akaba. Ik begrijp, want je maakt jij toen si voel zomaar. Dus we ook, dus maar na zomaar je registreert, maar wat idee, sommigen de wani van wan voor jou, sommigen moet jij koya zo, van moet je poli voelen. Dus eigenlijk denk deze man tegen aanstoting, soms bijna ina koningin. Ik heb familie je legt uit. Nee, het is niet makkelijk, echt waar. Look dus maar, we hebben Pfizer al hier pisten toch? Want a Pfizer bij die, hebben die mode tawa. We hebben helemaal niet bij dingen. Dat toch niet wat we hebben gehad. Het is schenking. Schenken, dus dan ben je gewoon, vind ik ja, de nautica strassin kan die dus maar nou niet, dan ben ik er niet koya. Maar dat is dan ook is nog actie ook kiezen. Dat de nautica en toen, no, maar reden dat we. Ja. Zo deze ja zo ik kies je lang akaba, zo mijn schenking ook kiezen. Ik vond het zo grappig toen AstraZeneca alleen er was. Nee, was met takia. Maar patiënt met takia, maar bij wanneer ik vaccin kaba. Nee, no meer taki AstraZeneca ja na Elia, me que va kaba, dan leer ik zo deze. Mi la voor hem taki sabi taki, als maar een hoge bloeddruk. Mi taki zo meer voor deze weer gebruiken, vooral die hoge bloeddruk. Is dat ik ja Elia kom toch? Ja nou ja, mi taki. Look at deze video also, dat look meet in. Ataki boite ya sabi sani. Oh, ai mi kaba. Me go teken mis spoit. Ja, go teken nou ja is al lang volledig gevaccineerd, ja. Want dan heb je onderliggende leden. Maar ik vond, weet je wanneer je het niet weet, hè, dan ga je uit. Dit is maar het tea sabi dat je go paksela la so to sani, ke fa ma pe pakse taki ho. Asa ja India kom to in mina teken se safe. A chapia sabi taki de deze jij gebruikt vir hey bulu. Allemaal na India dikke. Weet je, dus soms te was sabi asani dat we make a big teta que os ons allemaal bom voor actie. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quintaki angabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Quintaki dei kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Bagi di dea so baka anga Quintaki. E konem pouco. Baka mane polio.